kreeg dus een tip bij de tuning center in Rotterdam. Maar ze hebben het niet. En ze doen het ook niet. Dan moet ik naar de grote kermis toe. Ja, nou, maar de koekoek, en dat vertik ik. Ik sta dus hier. Ja, en dat in het, nou ja, hoe kan ik het zeggen? Mooi. Allemaal. Welkom weer bij deze gloednieuwe vlog. Wij zijn Karin en Roderick. Roderick en Karin, ja, dat zijn wij. Het is vandaag donderdag 13 juli 2023 en het is bijna 2:30. Ja. Ik ben op weg naar mama toe en ik heb mijn statief mee. Ook een hele goeie. Ja. Dus ja. Ik ga mama even met het een en ander ding even helpen. En dat gaan jullie zien. Dus ik zou zeggen, heel veel kijkplezier bij deze goed nieuw vlog. Zo. De dames zijn lekker rustig. Hij schat. Hij schatje. Hij schat. Kom. Nou, kom dan. Kom. Ja, kom. Lopen. Lopen. Hola. Hola. Au, joh, gek. Niet aan mijn camera likken. Ja, dat is wel gedaan. Ja, dat weet ik. Weet ik wel. I know. Moet ik gaan schoonmaken, ja? Ja. Moet ik gaan schoonmaken, ja? Hoi. Elwin, kom eens hier. Klik je er toch ook overheen? Hij schat. Hij schat. Hij schat. Hij. Kom hier. Wacht even. Ja, ik weet wel dat je blij bent. Goed zo. Hallo Wil. Hi. Hi. Hi mom. Hi Gerard. Hi. Ja, dat heet de kleur, hè? Ja, staat op het doppie hier al. Kom op, dat kan mama niet lezen meer, hè? En ze wordt oud. Hé, mam? Ja, zo niet. Ja. Ja, ik zie het. Ja. Jeetje. Nou, ik praat hier ook niet. Ja. Ligt dat lekker in je mand? Hé, hey. Elwin. Ligt dat lekker? Ligt dat lekker in je mand? Hè, huh? Puppy. Ja, ik kreeg dus een tip bij de tuning center in Rotterdam. Dat ik dus het ook dus eens op een kermis kan halen. Maar ik weet niet of ze dat hier ook hebben. Dus ga ik eens even kijken of ze dat ook hier hebben. Maar sorry, als we het hebben, dan kan ik dat zeggen tegen jullie. Maar als we dat nog niet hebben, ja, dan kan ik het moeilijk wat over zeggen. Ja. Maar het heeft wel weer te maken met mijn auto. Dus, maar. Dus we gaan het meemaken of ze het ook hebben. Of ze het ook überhaupt doen. Nou, dat gaan jullie vanzelf veel merken. Dus ik ga eventjes die kant op lopen. Maar ik heb het hier dus gevraagd. Maar ze hebben het niet. En ze doen het ook niet. Dan moet ik naar de grote kermis toe. Ja, nou. Maar de koekoek, en dat vertik ik. Want ik wou dus eigenlijk namelijk een kentekenplaat laten drukken. Voor mijn auto. Om dus reclame te gaan maken. Voor mijn Insta's en alles. Eerst aan de kant. Move. Dus ja, dat hebben ze dus niet. Helaas ben ik huis. Dus dan ga ik weer terug. Zo.
Dus ja, en ik wil ook nog wat eten. Ik ook nog even kijken waar ik dat ga doen. Hey, ik ben rot af in één keer, man. Alleen maar even lopen. Maar dat was ook net omdat er net slijm de verkeerde keelgat hier eigenlijk zo wat in wou. Dus ja, maar dat maakt niet uit. Dat geeft niet. En er staat hier een verkeersregelaar. Die is ook niet heel vriendelijk. Nee. Daar heb ik vorige week ruzie mee gehad. Zeg maar. Maar als ik zeg hoi, dan zegt hij helemaal niks terug. Hij is een beetje op en op zijn pik getrapt. Maar ja, als ik dat zeg tegen hem, gaat hij weer... dan gaat hij dus weer vloeken schelden, net zoals vorige week. Want dan was ik een KKH. Dus, dat maakt niet uit, geeft niet. Ah. Ja, ja. Dan moet ik ook nog... Zo. Ik sla over met mijn stem, man. Jezus, kria, mamma mia. Nee, maar dat zeg ik. Ga ik nou weer naar... Denk ik even naar mama. En ik heb wat... Zo. Ik sla over. Godverdikkie. Mijn hemel. Man, waar heb ik last van? Nou, dat, en dat mijn stem overslaat. Daar heb ik last van. Ja, maar dat maakt niet uit. Dus. Nee, maar ja. Ach ja, maakt niet uit. Dus... Kan gebeuren. Ja toch, niet dan. Dus nee, ik ga even kijken wat ik ga doen. Even kijken waar mama uithangt. En dan even waarschijnlijk met mama nog even zo meteen de stad in. Mama heeft alweer gebeld. Ik ga dus nu richting de Zeeman. Want ja, weet je, ik heb wel een BH. Maar mijn lieftallige borsten worden een beetje te groot. Ja. Ja, precies. Je zus, helemaal goud. Dus nee. Dus ik ga dus nu even naar de Zeeman. Even kijken of ze mijn maat hebben. 95D. Ja. Mogen jullie heus wel weten hoor. Ik schaam me er niet voor. Elke vrouw heeft BH's. Of wel of niet. Nou, en ik wel. Dus jullie zien me zo meteen bij de Zeeman. Ik ben in de Zeeman. Zoals jullie kunnen zien. En we gaan dus even kijken of ze leuke lingerie hebben. Ja. Een beetje in mijn maat. Ik zie wel weer hele leuke, maar... Dus even kijken. We gaan dus even kijken. Kijk, dit is lekker hoog en daar hou ik van. En dan moet ik... Dit is een 90. Kijk. Deze gaat even naar beneden. Doe ik het even zo. Ho. Dit is een 95 volgens mij. Ja, net. Had ik hier te pakken. Ja, 95D. Kijk. Voor 6 euro. Dat is niet zo heel erg duur, zeg maar. Ik heb wel even weer een nieuwe. Nou, ik ga even verder kijken, jongens. Ja, dames en heren. Koeken en peren. We gaan eens even kijken. Zoveel keuze hebben ze niet, dus... In de Big Bazaar, waar mama weer uithuist, weet ik niet, maar dat maakt niet uit. Geen idee, maar wat dit is, weet ik ook niet, allemaal. Oké, deze allemaal sparen, ja, ja. Nou, nieuw! Mijn horloge ben ik ook even kwijt, voorlopig. Tot en met morgen. Ja. Nou! Kijk, die is wel erg handig, alleen ik vind het niet zo heel mooi. Ja, wel mooi, maar niet bij mij. Nee. Ja. Ik heb trek. Nou, ik ook niet. Ik heb wel. Ik ben dus niet geslaagd bij de Big Bazaar. Dus nu ga ik naar de Op is Op voordeelshop. Ja. Naar de Op is Op. Hey, goed toevallig. Ja, ja. Dus even kijken of ik hier wel kan slagen voor mijn shampoo en crème spoeling. Ja, ja. We gaan eens even kijken. Vind ik wel leuk. Zo. Wat denken ze? Grote flessen. Voor 1,50 is handig. Nou. Ja, nou, we gaan eens even kijken. Voor een
kijk, dat zeg ik, het is een stuk goedkoper dan bij de Big Bazaar. Eens even kijken. Even koekeloe hoor. Ik moet sowieso wat hebben. Ja. Nou, en als ik ben geslaagd, zal ik het aan jullie laten zien wat ik heb gekocht. Ik sta dus hier. Ja, en dat in het, nou ja, hoe kan ik het zeggen? Mooier dan helder. Maar waar ik dus inderdaad nu sta, dat is inderdaad mooi. Dus ik zou zeggen, kijk je ogen zo meteen uit. En als je het wil weten, kijk dan eventjes op Maps. Dan zie je het helemaal. Maar ik vind het zeker mooi. Maar moet je eens kijken wat ik hier dan weer aantref. Hij is gaaf. Hij is super mooi. Ik ga even een beetje in de schaduw staan. Maar hij is super gaaf. Kijk, eventjes uit de zon. Kijk dan. En ik maak er wel een foto nog van. Zodat jullie hem een betere hebben, zeg maar. Dan edit ik hem er wel in. Dat maakt niet heel veel uit. Kijk eens. Hij is gaaf hoor. Ja, super mooi. Ik ben nu alweer op locatie. Het is nu bijna 6:40 in de avond. Ja. Ik heb er weer wat iets van leuks kunnen maken. Mijn horloge ben ik even kwijt tot en met morgen. Morgen kan ik er weer ophalen in de middag. Dus ja. En ik moet nog even een hoop doen aan mijn auto morgen. Dus ik heb het morgen nog druk. Maar sowieso neem ik jullie mee, jongens. Echt, sowieso. Dus heb je er nu al zin in? Ik zou zeggen, doe even een duimpje omhoog. Abonneer even hier beneden. Doe het belletje aan en laat even een leuke reactie achter. En dan ga ik zeggen, dank jullie wel voor het kijken en graag tot morgen. Ciao.